Dan hebben we nog een wedstrijd door de amateurvoetbal verricht. En er is maar één wedstrijd in de gemeente Bezel die er echt toe doet. En dat is Bieslo tegen Ruiver. En het regent flink op Sportpark de Solberg in Bezel voor de derby en ook wel de wedstrijd van het jaar. Voor beide ploegen. Ruiver is weer terug in de vierde klasse, promoveerde vorig seizoen. En dat betekent dat deze twee ploegen weer tegeneen mogen. Het is een wedstrijd waar het hele seizoen naar uitgekeken wordt. En op 19 november is het dan zoiets. Voor de eerste keer dit seizoen spelen ze tegeneen. De twee ploegen uit de gemeente Bezel. Bieslo in de groene shirts en Ruiver in de oranje shirts. En dan gaat het om veel meer dan die 3 punten vandaag in de competitie. Het gaat om de eer van de gemeente, zullen we maar zeggen. Terwijl het regent, dat is natuurlijk niet zo goed voor de opkomst van het publiek. Op een stralende zonnige dag. Ik zei dat hier boomvol. Nu zijn het vooral mensen met de parapluën. Het balbezit is voor de aanvuller van Ruiver, Younes Sariou. Die heeft de bal metgegeven en één keer doorgespeeld en dan boetespel. Ik wilde al zeggen, daar is het alleen, maar er kan Yaziki tegen boetespel. Als het dan nog even begint te hagelen in Bezel, zijn het natuurlijk moeilijke omstandigheden om te voetballen. Maar daar trekken ze zich hier in Bezel weinig van aan. De overtreding en een vrije trap voor Bieslo op een gevaarlijke plek. Dan moet keeper Roy Hendricks misschien wel voor het eerst achter actie komen. Dat is ook zo, maar de bal gaat via de moer en is dan uiteindelijk niet gevaarlijk. De buur is voorbij, de parapluën kunnen dicht. En het is wachten op het eerste doelpunt. Ruiver in de aanval. Mooie combinatie. Johan Huis. Kan de bal binnenhaaien, terugklikken. Nou, daar gaat er. En de redding. Ruud Segers heel dun bij de openingstreffer. Maar hij scoort niet de 0-1. Omdat keeper Thomas Heldens toch niet geklopt was. Segers deed alles goed. Maar Heldens stinkt dan nog. Ruiver dus de gevaarlijkste in die openingsfase van de wedstrijd. Bal teruggelag. En het shot. Op een lat. Spectaculair shot. Bijna vanuit Steint. Nog een keer. Erkan Yaziki. 17 jaar pas. Dat binnenkort met een latje tik bij TV11. En laat nu alvast zien dat er daar goed in is. Er is een blessure bij Younes Sariou. De aanvoerder van Ruiver. Belangrijke speler. En dat kunnen ze niet missen. Dus hij wordt verbonden en kan weer terug het veld in. Opnieuw de combinatie van Ruiver en de overtreding. Johan Huis wilde een penalty, maar dat kreeg er niet, want de overtreding was boete de 16. Maar natuurlijk wel nog op een hele gevaarlijke plek. Sariou. En in één keer in de lange hoek. Keeper Thomas Helders kreeg zijn lange lief niet achter de bal. En Ruiver nu al op voorsprong. 0-1 voor de gasten. En de vrije trap is bekeken. Niet eens zo hel. Maar toch blijkbaar goed genoeg om de keeper van Bieslo te verslaan. Ruiver blij met de voorsprong. En Bezel meteen vanaf de aftrap weer in de tegenaanval. Nu moeten ze natuurlijk komen en kunnen ze zich niet meer terug laten zakken. En dan de bal niet weggewerkt. Afleggen en de goal. Heel snel na de openingstreffer is daar dan alweer de gelijkmaker. Ruiver kreeg de bal niet weg. Dan is het Jules Niesse die de bal aanflikt. En uiteindelijk Siem Hellekes die de gelijkmaker scoort. De overtreding en een vrije trap voor Ruiver. Snel genomen dan de vrije trap en dan komt dan de bal hoog ingespeeld. En dat valt goed. Ja, binnen. 1-2 voor Ruiver. En zo ze hebben voor 5 minuten dat voor 3 doelpunten hebben gezien. En Johan Huis is achterin, gaat achter de verdediger staan en timed net gaat beter. En dan is dat de goal. 1-2 voor Ruiver. En dat zou ook de ruststand zijn in Bezel. En dan is de wedstrijd natuurlijk nog niet gespeeld. Dan gaan we kijken naar beeld uit de tweede helft. Met een prachtige actie dit hoor. En dan gaat het erin. Wachten en binnen. De hoek was heel erg moeilijk met Erkan Yaziki. Die in de eerste helft al een keer de bal op een lat trapte. Hij scoort. En wat een vrije doelpunt hoor. Er ging een mooie actie aan vooraf. In eerste instantie wordt het shot geblokt en dan wacht er net zo lang totdat de hoek bijna onmogelijk wordt. Maar uiteindelijk is het precies goed en past de bal precies nog
tussen de keeper en de paal in. En Ruiver dus op 1-3 voor door een prachtig doelpunt van Yaziki. En dan de lange bal. En dat is een grote kans opnieuw voor Yaziki, maar dit keer recht in de heen van keeper Thomas Heldens. Dat hij de 1-4 moeten zijn. Ruiver gevaarlijker in die tweede helft, is sterker aan de bal. Nu weer metgegeven naar de zijkant. Man voorbij, Ruud Segers en de redding. Tweede instantie, bal afgelegd, nog niet gedaan en dan is de kans verkeken. Thomas Heldens voor een heldendaad. Komt de bal, shot, geblokt en een tweede instantie en dan is er hens gemaakt, zegt de scheidsrechter. En gaat deze treffer on in door. Tweede keer dat een treffer wordt afgekeurd. Geen Bezel gaat terug doen. Oh, mooie combinatie, vrij gedaan dit. Dat is Wouter Krins. Krins veel langs. Dat was een goede mogelijkheid en mooi getrapt door Wouter Krins. En een beetje geluk verdwijnt de bal in de kruising. Nu is de stand nog altijd 1-2 en hebben we nog steeds niet de aansluitingstreffer gezien van Bieslo. Maar dat gaat hier dan komen. En dan op de bal. Wat een kans was dat voor Tico Jansen. Dat hij wel heel dum bij de 2-3 was. En dan is de spanning terug natuurlijk. En dan kan het nog alle kanten op. Maar nu blijft de score 1-3. Een uurtje gevoetbald. Nog een half uur te gaan als Bieslo maar weer eens in een corner hoe het vuur slijpt. En keeper Roy Hendricks maand zien ploeg om op te letten. En dan het shot van Twan Hane. Ja, zelfs de verdedigers gewoon nog met naar voren bij Bieslo. Bal geblokt. En dat was opnieuw de kans voor Bezel. Goed verdedigend werk en de bal mooi overgenomen. Oh, en dat is een smerige overtreding. Doorgegaan op de man. Oh, en dan is het, ja, dan zijn de rapen gaan. Dan zien ze dat het een derby is. Alles erbij. Het was een grove overtreding natuurlijk van invaller Wouter Krins. Niet in heel. En Erkan Yaziki ongeroerd sjoefelt. En vervolgens is Krins het slachtoffer, want hij wordt aangevallen door de spelers van Ruiver. De scheidsrechter bekijkt het allemaal vanaf een afstandje. En als de stofwolken dan opgetrokken zijn, is de vraag wat hij gaat doen. Rode kaart voor Wouter Krins. En ook een rode kaart voor Joran Huis. De twee aanvallers mogen vertrekken. Krins natuurlijk vanwege die overtreding. En Huis vanwege de reactie. Ja, en een terechte beslissing liet me dat allebei van de scheidsrechter. Dat goed in het oog hij. En beide ploegen moeten dus met 10 man verder. Voor de verhouding zal het dus niet verloed maken. Bieslo op zoek naar een treffer. Het shot! En de redding is door van Roy Hendricks. Zoekt de bal recht op zich afkomen. En dan meteen de spelafvatting van Roy Hendricks. Daar zit zomaar in de spits vrij voor de keeper. En de redding! En opnieuw Thomas Heldens. Derde dag red. En wat een assist van Roy Hendricks. En wat een redding van Thomas Heldens. Keepers in de hoofdrol vandaag. Thomas Heldens denkt wat mijn collega aan de andere kant kan kennen ook. En dat lukt zo waar Ronner. Krijgt de bal toe bij Tico Jansen. Jansen zelf. Neven. En zo zijn we in een spannende derby van Bezel. Maar de score blijft heel lang staan op 1-3. Dan zien we dat ook Bieslo de grensrechter moet gaan wisselen. Blessure bij de grensrechter. Maar een vervanger is ook hier snel gevonden. Ruiver op zoek naar een vierde treffer. Natuurlijk weer Yaziki. Recht op de keeper af. Goeie redding van Thomas Heldens. Bieslo nu toch op de helft van Ruiver te vinden. Goed combineren. Daar staat in zijn puts en hij kan het natuurlijk in een keer van afstand proberen. Wat een vrije, oh wat een redding van Roy Hendricks. Een fantastisch shot van in zijn puts. Wordt toch nog gepareerd door de keeper van Ruiver. Tikt de bal met een laatste krachtsinspanning over de lat. 1-3 op het scorebord en zo liep Ruiver de zege binnen te gaan halen. Nog maar een keer een actie langs de zijlijn. Goede combinatie weer. Gilles Puts metgegeven. Combineren, Yunus Sariou nu in balbezit. Sariou uitkappen en het shot. En dat had een hele rare curve de bal. En hij valt binnen. 1-4 en de beslissing in de wedstrijd. Door aanvoerder Yunus Sariou. Hij al in de eerste helft scoorde uit de vrije trap. En nu zien de tweede treffer van de dag maakt.
En dan weten ze het bij Ruiver. De zegen is binnen. Ze gaan van Bieslo winnen. Eind tegen Veer. Daar gaat Bieslo niet meer van terugkomen. Wordt de bal nog aangeraakt of van richting veranderd. In ieder geval een hele rare curve. En keeper Thomas Helders kreeg de hand er niet genoeg tegen om een doelpunt te voorkomen. Eén weer op het scorebord. Dan wordt het dan nog erger voor Bezel. Dan komt weer een lange bal. Maar Thomas Helders kinder op het IB. En zo horen we het laatste fluitsignaal van de scheidsrechter en eindigt de derby van de gemeente Bezel in Eind tegen Veer. Ruiver pakt de 3 punten in het hol van de Leeuw. Jonas, gefeliciteerd met de overwinning. Dankjewel. Ja, 4-1, dan is het duidelijk, denk ik. Ja, precies, verdiend gewonnen. We wisten van tevoren dat Bieslo ging inzakken. Dat wij het spel moesten maken. Dus daar hebben we ook op getraind. Dat gebeurde ook. Dan kom je 1-0 voor. Dan heel snel eigenlijk 1-1. Onnodig? Zeker onnodig. Die bal had gewoon weggewerkt moeten worden. Maar daarna maken we ook weer snel de 2-1. Dus op zich niks aan de hand. Vorig jaar hebben we niet tegen elkaar gespeeld. Maar het jaar daarvoor waren we denk ik ook de betere ploeg. Maar Bieslo wil gewoon inzakken en vanuit daar de counter. Je ziet vandaag ook dat ze een paar kansen hebben. Ja, en die vallen er niet erin en wij hebben ook kansen. Dus wel verdiend gewonnen. Ja. Wat zit de kracht van jullie ploeg? Ik denk dat we allemaal wel aan elkaar gewaagd zijn. Een voetballende ploeg hebben, we willen voetballen. En wat je eigenlijk terugziet in deze klas is dat veel ook gewoon echt countervoetbal spelen. Dus ja, Bieslo ook. Ja, dan moeten jullie het spel maken. Vandaag is dat gelukt. Ja, zeker, dat kun je wel zeggen.